Pasja Gademan, coach van Almere. Jullie winnen hier met 3-5 van HDM. De eerste overwinning van het seizoen. Hoe is dat? Ja, dat is goed. We hebben lang op moeten wachten. Dus die honger is in ieder geval wel voor eventjes gestild. Voelt heel goed. Ja, de honger is even gestild. Jullie waren door Dolle. En volgens mij heb je ook... jullie kwamen redelijk snel 3-0 voor. Of 0-3. En daarna heb je nog niet echt rustig kunnen zitten. Nee, HDM was overigens... Ik vond HDM ook gewoon heel sterk spelen vandaag. Als je ziet hoeveel cirkelpenetraties ze hebben gehad. Hoeveel kansen. We mogen ons gelukkig prijzen dat ze in de eerste helft de serie van 4 of 5 corners niet stoppen. Want ze hebben geen amateur op de kopcirkel staan. Dus daar hebben we wel geluk mee gehad. En het wordt een beetje hectisch. Hè? Je komt heel vroeg op 3-0 voor. Dus dan heb je ook gelijk het gevoel van... Oh nee, ik heb hier misschien straks toch wel weer iets te verliezen. Wat als. We hebben in fases nog echt wel goed voor die vierde goal kunnen spelen. Maar op een gegeven moment kwam HDM met alles of niets. En dat leverde ze 3 goals op. Ja, dan wordt het wel heel spannend nog gaan. Ja, hoeveel ouder ben je geworden deze wedstrijd? Nou, ik ben hopelijk nog steeds 29. En in maart word ik weer een jaartje ouder. Althans, dan tel ik er 1 bij. Maar in emotie wel een paar jaar erbij, ja zeker. Hoop je dan eigenlijk, jullie spelen met hart en ziel, kun je wel zeggen. Is het ook niet zo dat je dan denkt van, nou jongens, kun je niet... Iets meer met de hersenen spelen, iets rustiger. Of is het daarvoor te spannend wat je zei? Ik denk te spannend. We hebben een te jonge, gretige groep. En dan heb je gewoon al 10 wedstrijden op rij, heb je pas 1 punt gepakt. Heb je zo vaak in de laatste minuut weggegeven. Heb je zo vaak zo goed gespeeld. Want dat hebben we wel echt. Zoals afgelopen vrijdag tegen Kampong ook. Dan vind ik dat we in de laatste fase echt ongelukkig waren. Met een aantal, een aantal elementen. Ja, op een gegeven moment knaagt het gewoon heel erg aan je. Dus als je dan rustig kan blijven, dan vind ik je wel een hele grote. Met de gemiddelde leeftijd die wij hebben, ben ik blij dat we nog een punt hebben waar ik naartoe kan werken. Anders zat mijn taak al wel heel snel op. Ja. Ja, dit was een hele hectische week. Vrijdag kwamen jullie op 4-4 tegen Kampong. Wordt het nog 6-4. Nu winnen jullie 5-3. Het is hiervoor altijd, er gebeurt altijd wat bij jullie. Er gebeurt altijd wat. Je weet in ieder geval dat als je hockey wil komen kijken, dat je bij Almere in ieder geval altijd goed zit. Ja. Dankjewel, Lopers. Yes. Dankjewel, hey,